Hé, pak ze. Ja. Kom bij. Je weet van tevoren dat je een hoon aanschaft wat je skipherder bent, dat je afschiet nemen moet. Het is anders dan een gezinshond. Het is een werkhond dan ook. Leider! Dit is braaf. Dit is mijn oude hond. Of oud, maar hij is nu 10 jaar oud. En dan is het bijna tijd dat je een nieuwe hond gaat moeten. En daarom heb ik van het vader een puppy gekocht. En dat is het Jock. En die pup die moet het straks overnemen. Dus in het vader hier dan hoop ik dat de Jock kijk zo goed is als deze. Dat hij dan het meeste werk vast neemt, zeg maar. Ja. Ja, goed. Kom Jock. Nou, les 2. Les 12 van Jock. Les 12 van Jock, absoluut. Jock, hier. Jij. Braaf, goed zo. Spannend? Ja, wel spannend, ja. Ja, want het is toch, je bent helemaal 10 maanden, zeg maar. En de eerste 6 maanden had er niks in. Voor de skier wist net wat het, hij wist wel het weer, maar hij vond het leuk. Maar de keeper met de pauw vond heel leuker. Maar sinds een paar maanden is het kwartje gevallen, zeg maar. En nu is het leuk om te werken. Hij is wat uitgegroeid, spieren zitten stevig op. Dus dan kan ik wat meer warm, zeg maar, nou, trainen. En dan, het is nu de 12e keer straks, dus we zitten beleven. Jij dan. Jij dan. Zet ik wel zo'n telepathie en denken van, hè? En dan gewoon tegen naar mij, ik neem daar. En dat mag ze af en toe bereiken. Ik gebeurt het elke dag, maar af en toe is het echt gewoon van, hey, en dan pakt hij het al op, weet je wel? Ja, dat is het mooiste. En dat hij net met elke hond, maar toen liet ze weer hier het al, dus oh ja? Het weer voor de rest weer draak. Ja. Ja, maar waarom weet ik niet. Ja. Als ik bij de nus kwam, zit er op mijn kont, mijn handen zijn. En een week later ging ik weer heen, zit op mijn kont, mijn handen zijn. Nou ja, dat weet je duidelijk. Ja. Jij dan. Goed zo. Het is mijn eerste jog net. Nee. De eerste jog die is in 1983 is die geboren. Dat was een van de eerste border collies in Nederland. Die een vrouw in Friespel, die border collie, die heette Jock. En daar ben ik helemaal gek van die hond. Ik dacht, hey, dat wordt letterlijk. Jij dan. Jock, jij dan. Ik vond het heel goed wel. Hij maakt mooie rondjes eromheen. Dat mat. Meestal moest hij aanleren, maar hij niet perfect. Dan was hij even lezen. En dat is dan even een schakeltje tot 4. Zeg maar nou is hij helemaal uitput, ja? Zegt ik bijna. Ik zou zeggen, net alleen op de hond. Nee, maar goed. Goed zo. Nou, dat weer. Ja? Ach.